Nou, dit boek over Kurt Joos en het ballet, dat brengt dan zoveel herinneringen op. Want toen ik vertrok uit Nederland als kind in 1939, toen heeft Gisèle ons nog naar de boot 's avonds gebracht, waar ze nog piekeboe met ons als kinderen speelde, zodat wij niet te bedroevig waren. En in de boot hebben we de hele reis gedaan met het ballet Joos, dat naar Amerika vertrok. En ik heb dus veel van de dansers en van deze mensen en vond het natuurlijk absoluut heerlijk. En heb later ook kostuumontwerpen voor een ballet gedaan, omdat ik zo verrukt erover was. En het is dus wel een herinnering, want sommige van die ballets zijn de eerste die ik ooit gezien heb in New York. En de Groene Tafel en de Big City, dat was prachtig. En er waren dan al die dansers en danseressen er één. Dan was er eentje, Ulla Sunderboom, die aan de boot met ons. Toen hadden we met Kerstmis vreselijk onweer en een fantastische maaltijd. En zij kwam bij ons aan tafel zitten, er was bijna niemand anders. En iedere 5 minuten moest ze even opstaan om heel ziek ergens anders te zijn. En dan kwam ze terug om dan toch maar verder van de kreeft en van al de geweldige toestand zijn. Maar, dus er is altijd een geweldige herinnering aan Joos Ballet. En dat gaat dan toch weer samengeknoopt met Gisèle en met Nederland. En het is wel heel leuk om het te vinden.